Hallo allemaal. Ik wil jullie vandaag laten zien hoe ik een stempel inkleur met de alcoholmarkers van Spectrum Noir. Het is mijn eerste filmpje, dus het is nog eventjes nieuw voor me. Maar ja, ik hoop dat het goed gaat en dat jullie het ook leuk vinden. Ik ga deze stempel inkleuren van Studio Light. Dat is een hele simpele bloem. Mooie stempel om mee te beginnen. Omdat het niet te veel vlakjes zijn en ook niet te grote en te ingewikkelde vlakjes. Dus die ga ik inkleuren. Ik heb hem alvast gestempeld met de speciale alcohol inkt. Of inkt voor alcoholmarkers van Spectrum. Maar het kan ook met Memento als het maar een dye inkt is. Zodat de lijnen niet gaan vloeien als je met alcoholmarkers gaat kleuren. Ik ga hem in het rood kleuren. En dat is deze combinatie. Je kleurt altijd met drie tinten, een donkere tint, een middentint en een lichte tint. Dat is eigenlijk het minimale wat je nodig hebt om een mooie menging van kleuren te krijgen. Heel vaak kleur ik met vier of vijf, soms wel met zes kleuren. Maar om te beginnen hou het lekker bij drie kleuren. Dan heb je toch mooi diepte in je afdrukje. Maar is het niet te ingewikkeld. Wat ga ik doen om mee te beginnen, dat is de allerlichtste kleur, dat is in dit geval de CA9. En ik kleur niet een hele bloem ineens, maar ik kleur echt vlakje voor vlakje. Om ervoor te zorgen dat de inkt nog een beetje nat is als je gaat kleuren met de volgende laag eroverheen. En de kleuren mooi gaan mengen met de onderlaag. Dus ik begin met één blaadje. Dat ga ik echt helemaal inkleuren met de allerlichtste kleur. Dat hoeft niet netjes, als er maar voldoende kleur op zit, zodat het papier al wat verzadigd is en de kleuren dadelijk beter gaan mengen. Dan mijn donkerste, dat is mijn DR7. Daar ga ik mijn schaduw mee opzetten. En ik hou mijn marker altijd heel laag vast. Ik zit helemaal onder de inkt, maar doordat ik hem zo laag vasthoud, kun je wat beter sturen. Dan pak ik mijn middelste kleur. Dat is mijn DR5. Dan ga ik een klein stukje mee over mijn vorige kleur. Dus over die DR7. En ik trek hem wat verder. Dan weer de lichtste kleur. Dat is de CR9. Hetzelfde als net. Klein stukje over de vorige tint. En weer wat verder. En met die lichtste kleur doe je eigenlijk het restje. Je zorgt steeds dat het hele vlakje voorzien is van kleur. Nou, dat is eigenlijk laag 1 of laag 2 als je de eerste meetelt. Nu heb je alleen maar aangegeven waar je welke tint wil hebben. Maar je wil ook dat het gaat mengen. Dus ga ik die stap weer herhalen. Dus ik pak weer mijn DR7 en ik ga weer die schaduw opzetten. Dan pak ik weer mijn middenkleur, de DR5, klein stukje over je vorige tint en wat verder. En dan pak ik weer mijn lichtste kleur, mijn CR9. En dan ga ik weer een klein stukje over mijn vorige tint en ik doe het restje. En nu is dit blaadje eigenlijk af. Dan zeg je, ik vind hem nog te licht van kleur. Herhaal je die stap nog een keer. Dus weer DR7, DR5 en CR9. Totdat je zegt, nou, en nu vind ik hem mooi van kleur. Aan de achterkant zie je dit. Dit is een teken dat je een goede kwaliteit papier hebt. Ik kleur zelf altijd op het Nina Classic Quest Card van Crafters Companion. Dat is voor mij het perfecte papier voor de alcoholmarkers. Maar dat is ook heel persoonlijk. Ik ga de rest van de bloemen inkleuren en hoop ik dat jullie het leuk vinden om daarnaar te kijken. Thank you.
Zo. Dat is één bloem. Ik ga jullie niet vervelen door de hele stempel in te kleuren. Maar ik wil wel het groen nog even laten zien. En ik zal dan aan het einde proberen om het hele stempeltje ingekleurd te laten zien. Tenminste, aan het einde van de filmpje niet, maar als hij klaar is, laat ik hem met een foto zien op de Facebookpagina. Het groene, dat doe ik met DR4. Sorry, DG4, DG3 en DG2. Dat is een beetje een mosgroene kleurencombinatie. Jullie zien hierboven ook trouwens mijn kleurenkaart liggen. Dit zijn alle kleuren die er zijn in de alcoholmarkers van Spectrumwaar. En ik heb daarnaast mijn kleurencombikaart. Dus in elk bolletje zit één kleurencombi. En ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar hier zit mijn groene kleurencombi. Dus DG4, DG3 en DG2. Ik begin met de allerlichtste kleur. Dat is mijn DG2. En dan doe ik hetzelfde als wat ik net bij de bloemblaadjes deed. Het hele vlakje in kleuren. En dit is wat kleiner, dus ik kan dit wel in één keer doen. Dan pak ik mijn DG4. En dan ga ik die schaduw opzetten. Het zijn maar kleine vlakjes, dus hou die schaduw ook een beetje onderin. Dan pak ik mijn DG3. En dan ga ik een klein stukje over de vorige tint en wat verder. En dan pak ik weer een tintje lichter. Dat is mijn DG2. Een klein stukje over de vorige. En je neemt het restje van je vlakje mee. Nou, nu willen we die kleuren nog gaan blenden. Dus ik pak weer mijn donkerste kleur, mijn DG4. En ik ga weer die schaduw opzetten. Dan pak ik weer mijn DG3. Klein stukje over je DG4 en wat verder. En de DG2. Daar doe ik het restje weer mee. Nou, dat is één bloem die ik nu gekleurd heb. Ik weet niet of jullie het heel goed kunnen zien, maar dit is eigenlijk het eindresultaat van de bloem. Ik ga het hele afdrukje verder inkleuren. En als die klaar is, dan zal ik hem jullie laten zien. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden om het in een video te zien. Geef gerust je tips, opbouwende kritiek. Daar sta ik helemaal voor open, dus dat is altijd goed om te horen. Dus laat het me weten en wie weet, tot de volgende keer. Doei!